Wat doe je hier? Mama, ik Mama, Louise is gezien. Wat is de papa, mama? Dit is met die dakkenberg. Dit is met die dakkenberg. Met die bezems. Met die bezems. Mama, nou nooit gezien dat Jabby kan zo wegtrekken. Oké, Hansakje. Ik kan niet te gerust. Oké. En mama, ik moet ook iets doen voor mama. Oké, ben je zo die sissie kan nou naar te komen. En ga maken met de fiets. Waarom Hansakje nou als een fiets? Ga maken met die fiets. Hé, nou als een fiets. Hansakje, luister niet eens skin, hoor. Mama gaan over die sissie wegtrekken. Ja, mama. Hoor. All what you say is, if the sissy knocking in the door, she knocking in the door, you say, Sissy, I didn't see my mom with the eye. Say it over mama. Do it for mama. Sissy, not in the mom. Sissy, if the sissy knock in the door, if she talk cuckoo, then they can somehow hoor as die sissie wat klop, sy gaat so doep. Die sissie klop maar verskillend as die kalk. Maar as sy so klop, koko, as jy hoor koko. Ja, mama. Dan sê die sissie, I didn't see my mother with the eye, with another eye. No, I didn't see my mother with the eye. Sê so. Sissy, in the mother, in the door, in the eye. Jy sê maar net soos uit jy wil. Mama gaan. Koko. If you hear it, you know he's the sissy. Ja, Hoi, het is oké. Nee. wil niet zeggen, mama, dat wil ik. Ah, niks. Niet zeggen, mama, dat wil ik. En ik kan mama daar niet onder een... Hi, mama. Ik kan... Mama gaat... Mama gaat zo staan om te zien. Je staat in bed op. Wacht, maar mama probeer. Ja, mama, wist dat niet. Is dat... Nee, mama, she said I didn't see my mother with the eye. Please, my hand, do it for mama.